Nou, hallo. Oh, Goeiedag. goeiedag even. Wat steen jou hier? Ik ben even wachten Wat dan? op je maat. Wat zie je hem? Wat zei je? Wat zie je hem? Ja. Oh, even struinen. Even struinen. Wat? Ja, wat? Metaal, hè? Wat? Metalen. Aha. Je bent een aantal ijzeren boerken, zeg maar. Ja, op een fiets. Hier wat koper, wat draad. Hier zit nog wat aluminium in. Nou, dit spaar je maar wat op. En waar is dat van? Metaal. Denk Metaal. Ja, maar waar heeft het op zitten? Oh, weet je, alleen een container verderop daar, dan heb je goed halen. Dat mag dan, hè, uit een afvalcontainer. Nee, vragen dus. Oké, je zoekt gewoon in containers en Ja, dingen. dat ga ik even. En die gaat erbij zitten, dan snuip ik even. Vandaar dat je op de industrieterrein bent. Hé, heb je in de gaten? Nee, maar die vraag gewoon met. Dan ben je een beetje met de bouwen, dan vraag ik gewoon. En wat doe je verder? Oh, weinig. Ik heb heel lang geen werk meer, dus ik moet wel wat. Helaas, hoe voel je dat? Zo'n gemeensmiddel daar en dan gaan ze me eruit geschopt. En waar wie dat? Bij de Nederlandse tintenfabriek. Bij de zwetten. Nee, 10 jaar zitten. Ja, wel jammer. Maar ja, Ja, hoe lang is dat lien dat je baan kwijtraken bent? dat is nou 2 jaar geleden. Als je nog kijkt naar de BW, dat baan ook aflopen. Wat vond je er? Oh, WW. En dat baan ook aflopen, dus dan krijg je een kering. En dan mag je wel struinen. Maar dat is niet een hoop. Nee, hoe vol is dat? Oh, die kan je wacht. Maar dan kan een man niet meer rondkomen, denk ik wel. Wat heb je hoorn? Hoe moet dat doen? Even nice day met de middelvinger. Ja. Slaat dat op? Oh, dat voor mooi, maar die heb ik één. Nee, dat klopt. Dat Oh. geloof ik wel. Ja, En waarom jou dan wel? dat vind je mooi. Ik zou kregen van mijn maat, want mijn maat die tatoeëerde. En dan zei wel een bolletje. Nou, dan zei hij van, zal ik hem erop leggen of niet? Nou, ik zei, zet hem er dan maar op. Zo is het gaan. Heb je ook tattoos? Nee, ik heb tattoos. Jammer. Maar dit is een heel prominent plak. Ja, zeker. Iedereen mag wel zien. Nou, zo'n succes. Hoi. Hoi.